Nou, ik ben Cora Piersma van Beideveld. Ik woon in Leeuwarden. Ik werk bij Noord-Beter 25 jaar en 7 jaar bij Imedam. Ik ben praktijkspecialist en ik coördineer de stagiaires. Als de stagiaires binnenkomen, dan verdeel ik de stagiaires onder mijn andere collega's. Ik probeer het verschil te maken door elke dag vrolijk hier te komen en met veel humor en vooral veel zingen de bewoners een leuke dag te geven en veel gek doen. En waar ik ook trots op ben is dat ik stagiairs kan laten zien dat een bewoner die bij ons heel vaak agressief is, zij heeft dat een keer meegemaakt dat die bewoner echt door 3 personeelsleden verzorgd moest worden. Daardoor was ze ook angstig voor de bewoner en dat vind ik gewoon jammer, want als je haar goed benadert, dan hoef je helemaal niet bang voor haar te wezen. En toen heb ik haar meegenomen tijdens de ADL en mocht ze in een hoekje gaan staan kijken. En toen zei ze ook van, ja Cora, zo heb ik een heel ander beeld van haar. Nu durf ik haar ook beter te benaderen, want ik was gewoon bang voor haar. En dat hoeft helemaal niet. Dat vind ik jammer. En ik ben blij dat ik dat dan wel kan laten zien, dat het niet hoeft. Voldoening uit mijn werk haal ik wel vooral uit, als ik met een bewoner, als ik aan het eten geven ben, zeg ik tegen haar van, wat zou u eigenlijk nog meer lekker vinden? Wat houdt u nog meer van? En dat ze dan maar over mijn wang strijkt en zegt, ik hou van jou. Nou, dan krijg ik kippenvel en dan krijg ik tranen in mijn ogen. En dat doet gewoon met me.